En wat vies toen ervan dat er oorlog is? Net leuk. Maar net zo mooi, hè? Vonden we wel een beetje verdrietig, hè? Ja. Dus ja, zo hebben we dan al die pakketjes. Doen we dit stapeltje in die tas. En dit stapeltje in die tas. Toch wel fris, hè? Achter het riedel lijkt het heerlijk, maar het is ook wel lekker. Maar zo beter? Ja. Nou, go, go, go! Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het Sintjeskind, dus dat is al 10 punten in het voor. Ik zal even in de auto, ik ga je zaken uitskwallen. Nou, dat is altijd wel aardig om te zien. Als het dan een beetje zo mooi waar is. Het Sintje er wat bij. Als je er niet in al je meesten door het warm kuieren en krijg boeten het warm. Wij krijgen boeten het warm, maar ja, dat ze lekker met de honden op uitgaan. Dus ja, even vitamintjes opdoen, dat is altijd goed. Nou, Sjaak, hier weer. Hoi, hoe heet het op squallen? Zaken heet. De jas moest uit, jongen, hè? Wat gaan we al hier bedijnen, hoor? Heel leuk game. Heel leuk gimpt. Wat gaan we op gim doen? Dan moesten stroentjes erin. Zal ik die tas pakken? 4 stukken. Ja? En als die dienen, dan is het heller en moesten ze indrukken. En dan wie je echt want die moesten met ballingen in een kar gooien. Ja? En als ze daarin gooien, dan moesten ze ook naar voren vervangen. Dan moesten ze achterin. Als ze hem in de kar vinden, dan hier steeds maar een punt en dan mocht het weer... Nee, dan hier hun punt. Oh, wat leuk. Ja. Eerst maar wat drinken en wat lekkers, hè? Ik wie even om Pampers West naar de winkel. En toen dacht ik van... Want wist u ook wat er een beetje onderhoorn is in Oekraïne? Wat is er onderhoorn? Oorlog, En wat doen die vrouwen met hun bandjes? Wat doen die? die vluchten. Die vluchten. Die gaan dan net zo volle spul bij hun, toch? En toen dacht ik van, hé, ik ben hier nou bij de winkel. Ik haal je pampers en doekjes. Misschien kan je me ook wel wat pampers en doekjes halen voor die bandjes die daarbij komen. En dan doen we dat, men had je wat spul halen. Maar we hebben men spul eruit zietje. En ik dacht, dan doen we dat in 2 tassen. Maar het is weer 2 tassen kleer. Maar allebei de spul, nou, werd een mem wat onhaalt met haar bandjes. En dan bellen met hun en dan komen ze hier. Nou, er zijn plakken, hier in Friesland wel en in heel Nederland wel. Er zijn plakken, die kun je dan de tassen hinnen brengen. En dan zwaai je die meesken er weer voor dat het bij de goede meesken komt. Is dat een goed idee? Nou, zullen we eens even uitpakken? Wat gaan we al hier? We hebben hier nog wat leuke boekjes en bordjes, goed ik zo. Dat kun je misschien allemaal bij. Tegatief. Ja, deze hier mee. Oh, die is van mezelf. Wasmiddel. Deze. Echt van mezelf. Ja, tja, die gaan we worden. Dit is babyvoeding. Ik denk dat is misschien wel handig. Kist Malken. hun ja. Ja, ik is malken dan. Dus die daarbij. Ja. Ja, dat we die hierbij. Maar het is 2 pakketjes. Ja? Deze. Dit is leeg. Zo, dat we hier aan zijn. Pampers van hun. Nee, dit is voor Ilda. Nog meer pampers. Ja, die hier. Nee, die hierbij. Zo. Oké. Ja. Doekjes. Ja, hier een pakketje voor mij. En de oren is van hun. Ja, dat verdelen we die. En dan lijst die er bovenop. Die leuk? Ja. Ja. Dan hebben we dus 2 tassen. Ik heb daar alles maar in. En ik dacht misschien is het wel leuk om te pakken. Ja, hier in je bie en daar in je bie. En 2 boekjes. Hier. Nou, die sa en dan deze vies denk ik wel leuk. Dus ja, zo hebben we dan al die pakketjes. Doen we dit stapeltje in die tas. Ja, En die- dit stapeltje in die tas. Ik hier mijn grutste ook. Ik denk ook dat mij het liedste. Doe ik eerst met het liedste. Want dat liedste. Ja, er zit een rits op. Dan kunnen we maar mooi dichtritsen. Want dit is het liedste, die boekjes. En dat is het potste. Daar hast du voor een keer, jongen. Maar ook de maatse behang. Als je lekker als die misschien Oh, wel. dat mag we net heen. Goed op oren meestal passen, hè, in de wereld. Dus ze mag wel dit gaat. Ja, maar ze is hebben die er al. Zo. Maar misschien had de grote meisje echt nog niks. Nee, nou ja, als je de orenmeester maakt, misschien wel pakketten met spul voor de gruttemeester. Ja. Zodat iedereen wat. Ja. Sure. Nou, shit, dan zullen we de rits dicht krijgen. Als ik hem vasthouden, dan looks toe, hoor. Ja. Past dat? Ja. Nou, misschien hebben we 2 tasjes. Hier is hij nog even. Ja, dat valt wat dat, denk ik. Hebben we 2 tasjes en dan kunnen we hem dat mooi hinnenbrengen. En wat vies toe ervan dat er oorlog is? Net leuk.
Maar net zo mooi, hè? Vonden we wel een beetje verdrietig, hè? Ja. En dan met de heiden daar vaak blauwen. Hier we het al even nog hoorn. Dat vonden we best wel moeilijk, hè? Ja, dus maar we wel een beetje die mensen helpen. Geen oorlog, meidje, hè? Want dan misschien kunnen dan de meesten, die kunnen dan misschien ook wel die melk drinken of zo. Ken ik altijd nog. Jawel. Ja. Maar van de lietse baby's, die kunnen nog net zo goed zelf iets, hè? Nee. Dus die kan misschien ook wel melk gaan dan jouw stad. Ja, een fruithapje hier met hem, een mooi boekje van lezen. Ja. Wat is in Nederlands en hoe gaat hun dan lezen? Ja, dan zit ook wel mooie plaatjes in, toch? Baby's zit toch meer naar de plaatjes dan naar de... Welke taal hebben hun? Ja, Oekraïens, denk ik. Hoe zei ze dat? Ja, Saïd. Ja, Saïd, ja dat. Ik ken hem net die taal. Kist u Russisch of Oekraïens? Nee, mij net. Wat voor taal kist u wel? Engels? Hoe zei ze dan, ik ben zaken? Nee, ik weet ook zeker. Oh, wat was dat, zei ze? Ik weet dat niet meer. My name is Chits. What's your name? Ik weet dat nog steeds hoe... Is wel moeilijk. En wat voor taal leer je er meer op school? Engels? Engels? Fries? Fries? Iendij? En voor de rest Nederlands. En voor de rest Nederlands. Hoe heet die Abuda die kwak Abramis? Poeh. Nee, wat zie je nou? Arabisch. Arabisch. Ja, Abuda zit bij die voetbalteam en die koe Arabisch, hè? Ja, nou is die net Dokkum voor. Ja, dan zit je ook in bij dak en bij voetbal. Ja. Hè? Ja. Ja, want Abuda koe Arabisch, Engels, Fries en Nederlands. Net heel goed Fries, zei die. Nee, maar ja, doe ik echt met Arabisch. Nee. Ja, dat ik zei, hoe is het ooit in Arabisch? Arabisch. Had er dat net hier zijn? Oh, dat vind je wel leuk als dat we dat weten hier. Valt we een keer naar Zandom geren. Ja, nou, ik heb wel eens een keer uitzichtje hoe we in al je verschillende talen hooi zeiden. Dat is Ik wel heb hem knap. op internet op. Want in het Engels weet ik het wel. Hallo. Ja. En in het Nederlands. Hoi, hallo. En in het Fries. Hoi. Hoi. En En, wat zijn we altijd in de Spaanse winkels op Gran Canaria? Hola. Hola. Al je verschillende talen, hè? Mensen zeiden we die in de sportkleding op zitje, want toen meisje met de trein. Ja. Ja, zie je? Ja. Mooi. Nou, dat zagen ik mooi en te jaren. Ja, ik vind het eigenlijk best wel lastig om mij ben van zijn leeftijd, hij is 6, om het te houden de oorlog. Ik kist het net helemaal ontkennen, want hij krijgt echt wel dingen van mij. Hij snapt al heel soort bol. Was ze er echt net heel bang van meidje. Dus het is altijd heel moeilijk om daar een beetje een balans in te vinden. En Jelke en ik ben echt even met hem het gesprek omgegaan van hey, dit en dit gebeurt er. Wel op subtiele manier. Ik merkte wel dat het echt, dat hij wel beneden van ja, dat wist ik en dat hield ik in de gaten. Maar ik wil dat het hem wel rekken. Vooral op het punt toen we zijn van hey, daar ben ik en mijn band die het vluchten. Dus daar woe ik dan toch wel wat mee. Dus daarom dat ik de verkozen haal mij hem toch even dit te dwan. Dat ik journalist van hey, dat we het meisje allen dwan matten. Dat is eigenlijk maar alles zo. En kist ik net alle ellende in de wereld net journalist onder ben. Hey, uiteindelijk ze komen zelf ook in die grote meisjeswereld. Maar de manier waarop kist natuurlijk zelf wel heel volle onder dwan. Maar ik wie wel benijd hoe hij hem dit nice on Jim Ben van een jaar 4, 6 zoon vertelt. En hoe breng je dat goed en wat zei je wel en wat zei je net. Ik weet wel benijd hoe hij hem dat doen. Ik zal op zoek naar adresjes waar ik dit al even ken en meestal al je wat doen dan maakt het leven toch een beetje minder. Nou, even wachtje zaken. De auto. Zaken die wil je het op een fiets naar voetballen. Maar ik zei, dan doen we een op een step. Want, doe maar even. Ja. Nou ja, het is nu nog lekker mooi waar. Maar hier maakt dat kwartier of 4 voetballen. Dus dan ging dan de step achter in de auto smitten ik hem erop. Maar die was in vast zaken. Ja. Die Maar wel een beetje snel naar het voetballen. Ja, dat komt mooi. Oké, mooi zo.
Eens even zien. Toch wel fris, hè? Achter het rudel lijkt het heerlijk, maar het is ook wel lekker. Maar zo beter? Ja. Nou, go, go, go! Dus ik denk dan kan ik hem met de auto weer ophalen. Hebben we toch even wat vitamintjes en wat zinnenstreeltjes ophalen. Even wat kilometers in de been. Ja! Ja! Deze ding die staat net zo lekker, hè? Of valt daar? Valt dat? Ja? Radik. Dit staat beter, denk ik, zaken op de asfalt. Asfalt wordt wat beter. Hij is net koud meer? Ietsje nog. We staan maar goed sporten, hè? Nu moest je lange kleren aan, hè? Zaken we altijd best gewoon in zijn voetbalpakje voetballen, hè? Maat. Zaken is er. Ginildo en ik weer op de hoes. En we zijn weer op ons oude betrouwde terrein, de theatertuin. Altijd een lekker gevoel als je er op je eigen bent. Zaak en hij ziet ze hun hut. En Boom en Jan is druk dwaande in de theatertuin bij de entree. Poeren maken en een beton erin studio. Voor een hekken die er komt. Altijd warmer hier. Hé jongens, ben je zo'n mooi aan het bladje? Hallo, voorzichtig. Jeske, komst u mij naar huis? Kom maar. Nou, die hondjes hebben een mooi bladje, hè? Dat is wel leuk. Nou, we gaan naar huis en dan aan zijn zaken weer ophellen uit voetballen. En even de pakketten hinbrengen van de inzamelingsactie van Oekraïne. Dus nou, dan eten wij snel joken nog even goed. Maar misschien wat we eten moeten. Ik weet dat Jelke die houdt heel erg van spaghetti met champignon roomsaus. Dus ik denk dat ik dat maatje wel voor Jelke. En ik ga nog wat asperges lezen, dus even zien. Even maar lekker volle green in ieder geval. Is dat mijn boek? Nou, ik denk, ik breng eerst het pakket naar voort. Ik denk dat zaak ik wel zien nog staat naar het voetballen. En het kwartier is nog mooi. Ik heb meer krijg wat handiger, ga ik iets meer het oer aan. Dat was met het eten net bij hut, dat vind ik niks aan. Dus op, nee dakkom. A few moments later. Nou, ik had spul inleveren. Er kwamen nog meer auto's om al je spul, dus de hele garage had ze vol. Maar nou, ik zei wat super. Dat is dit dos. Dus zij brengen het alweer weer naar Greenster. En vanuit daar hebben we het dan uit Zuidland, zeg maar. Hey Shaki. Hoi. Hoe weet je bij voetbal? Goed. Weet ik fris zonder thermokleer? Net echt. Zaken we nooit thermokleer onthouden. Net echt fris? En dan had je het in best denk ik. Wat hebben we al je bedacht gewoon? Ik heb ook koude handjes. Wat viel op het neus van hem? Daar viel het bij. Oeh, fris. We hadden een soort van partijteam en dan met 12 liedse goals. Ja? Maar 1, 2, 3, 4 bijvoorbeeld. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 4, 4. Ja? En mijn team Ajax. Ja? Manchester City of zo. Manchester City, ja? Heerenveen en Barcelona. Ja, de Veer en Barcelona. En dan weer hem verdeeld in die 4 teams. Nee. Oh. Dan moest de watersles weer moest ook 5 keer opdrukken. Echt weer? En hij moest een keer opdrukken? Zaken Thomas. Is die zelf flink te pakken dus? En een tijdje. Ik weet de chameleon eerst. En wat is een chameleon? Dan is het bij allebei de team. Want bijvoorbeeld Lucas en Milan, Nick en Diemer weer in het team. Ja? Dan die ik met hun mee, ik deed ik bij allebei. Oh, dat is ook wel leuk. Dat hun de bal hier, dan moesten hun mee, ik kon hun mee. En dat hun de bal hier, kon hun mee. Sure. Nou, wat wel lekker als dat voetbalkoers, denk ik. Ja. Sneu een wedstrijdje in Burgum. Ja. In Burgum. Kijken we op een Beppe. Ik wil even komen. Ja. Hè. Ja. Ik heb wat je ook een Beppe steeds. Die waren in Burgum, hè. Hé, waar zijn een auto voorbij? Ja, hoi. Zie je er ook nog eentje? Dan is het op. Maar wat zeggen ze dan, zaken? Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je en zet het blauwtje omheen. Heb je net de film te downloaden van die tablet afstoven naar je vlog. Hey hoi! Hey, hoi!